Omroep Friesland verliest na 28 jaar definitief zijn zelfstandige positie. De Eerste Kamer is van de mediaakkoord gong, maar de nieuwe mediawet van staatssecretaris Sander Dekker. Daarin ziet onder oren dat alle regionale omroepen opgeven moeten in een regionale publieke omroep, de RPO. Alleen de redacties bleven hier toch nog zelfstandig. De nieuwe mediawet waard onnam met 39 stemmen voor en 30 tegen. Teleurstelling bij omroepdirecteur Jan Koster. Nou, we hebben wel wat wennen kennen rond idee zelfs, maar ja, dat bloedt heel spietig. We hebben van alles bezocht om het te keren. Dat is net slagen, dus dat is jammer. Ik jes al links de wel eens van de directeur het omroep verkwanselen. Ja, ik denk dat je in dit dossier het eigenlijk nooit heel goed van kennen. Dat is mijn collega's in landelijk die roepen steeds van ja, die directeur is alleen nog maar bij Omroep Friesland dwanden. Strategie is wel wester uithalen wat erin zit, maar net de next best oplossingen fut gooien. En dat wie op een gegeven moment ook wel heel spannend. Dat was Friesland eigenlijk toch uw krediet wat verspillen als we te volle wonen. Mini-schatting is dat er echt net meer in zit, net als dit. De motie van senator Ten Hoeve voor een aparte positie, maar een mediarier van de omroep is wel onnaam. Daar staat in dat voor de omroep net de klassieke zelfstandigen, maar wel een aparte positie regelen worden moet. Nou, er komt een tweede wet aan, die ik wel langs de tweede en de eerste kamer moet. En daar moet dat hier regelen worden. En het is nou zaak, en de provincie Friesland zit daar bovenop, dat hij goed, precies en correct in omschreven wordt dat dit de nieuwe regels voor de omroep binnen. En dat moet wel goed. De lobby is misleren wat dat aangeeft. Jaren dan wel eens van, ja, het ontbreekt Friesland misschien wel een bestuurskracht om dat vaart nodig te krijgen. Zou je dat zien hoor? Nee, dat vind ik het voor jou met wat onfatsoenlijke woord, maar dat vind ik nonsens eerste klas. Waarom vind ik dat nonsens? Ik heb zelfs vaak met de staatssecretaris en mijn vakgangers om tafel zitten. En daar blijkt dus uit dat hoeveel tijd worden hield als ik biest in Den Haag is het idee dat alle nationale, maar ook regionale omroepen in één organisatie moeten. En ja, ik is linksom of rechtsom daar heel lang over praten, maar dat is wat ze willen. Dus ja, wij binnen oerroelt toch Den Haag hier. Omroep Friesland weer toen 1988 zelfstandig. Een van de strijders voor die zelfstandigheid wie BM Bilker, nou burgemeester in Kolmelaan. Heb je oprichten van een actiegroep en dat begon al in de sneeuwwinter van 1979. Ja, in 1979 dat wij in die sneeuwwinter enorme actie viert hebben door de hele bevolking van Friesland. Om Omroep Friesland volle meer stuurtijd te gaan en ik volle meer de eigen identiteit te gaan. De winter weer eigenlijk de aanleiding, want toen hebben we al jaren, dat weten de mensen wel die dat meemaken hadden, dat de omroep toen een enorme sociale rol spelen had in het rampgebeuren. Door al je mededelings, door al je voorlichting, communicatie. En toen vielen we ook in. Ik heb toen zelf ook heel sterk merken, de omroep is ook een kwestie van Friese identiteit. En je moet een zelfstandige omroep in elk geval meer stuurtijd? Nou, in ieder geval meer stuurtijd. Volle meer stuurtijd, want we net 40, we hebben maar een oorke. Dat moest natuurlijk verbreden worden. Vonden wij Friesland recht op eigen omroep. Het eigene wordt naar mijn gevoel wel aangetaast, want het komt nog volle meer uit het Haagse, het beleid, de bedrijfsvoering en misschien ook wel inhoudelijk vanuit Hilversum. Dus uiteindelijk wat tijd van een actiegroep of niet? Nou, dat maken we nog maar heel even aan. In ieder geval, dat letten we dan graag aan de bevolking hoor.